Hallo mensen, vandaag weer een nieuwe video. Ik ga vandaag een video maken waar je kunt zien hoe je meer geld op farming zet, hoe je dat doen. Dus je gaat naar documenten, dat moet je zien. Gaat je naar mijn games, gaat je naar farms naar 2019. Dan moet je naar die save game map. Gaat je dit is je eerste save game. De eerste map die je daar hebt opengedaan. Je gaat niet meer naar carrière save game, daar moet je niet naartoe gaan. Maar je moet nu naar farmland gaan. Ik denk dat dit zo was. Maar dan moet je het dit. Maar je moet dan met open maat, moet je met platblok open doen. Denk ik, ja. Eens kijken of het staat. Ah nee, dit was het farm. Sorry, het was farm denk ik. Sorry voor de verwarring dan. Dan moet je Ctrl-F doen, money intikken, zoeken. Paar nulletjes achter, dat je dat wilt. Ik zet er niet zoveel. Dan moet je niet vergeten opslaan alles. Of ja, opslaan. Je moet gewoon opslaan duwen. Dan afzetten. En dan gaat je terug naar farm. En dan gaat je kijken of ja, is die gesaved. En ja, dan kun je terug farm spelen met meerdere mods. Ja, kun je meer dingen voor mods kopen en zo. Hier kun je dat allemaal vinden. Ja, en die vind ik nog geen echte goede mods zijn. Maar nu ziet er bij mij uit dat niet gesaved is. Dan moet ik nog goed kijken hoe het moet. Als ik weet deze, staat het goed op. Ja, die map speel ik altijd. En ja, ik ga ook alle opties aanzetten en zo. Kijk wat je allemaal tussen staat. Volume, ik heb vals van volume aanzetten. Hier kunt je uw taal en zo tussen zetten. En multiplayer taal. En hier zo kunt je gamepad stuurwiel, ja, dat is daar van het sturen. Dan kunt je hier eens kijken. Gezichtsveld zet ik op 7 toepassen. En ja, kunt je hier nog wel eens kijken hoe de controls zijn. En muisstenen en zo. Muisgevoeligheid kunt je ook aanpassen. En dat wil ik dus voor jullie laten zien hoe je het moet doen. En ik denk dat het toch is. Dus ja, hier ga ik mijn video dan afsluiten. En sorry voor een korte video vandaag. Ik had niet zoveel tijd. Ik moest er aanbouwen en zo. Maar houdoe.